Ik zal eerst het team even aan jullie voorstellen. Ik ben niet, dames, dus misschien jullie ook even naar voren kunnen komen. Dit is het marathonteam BDM BTZ. Mooi van links naar rechts de Friezinnen Merel Bosma, Esther Kiel, Ineke Dedden en Else Mieke van Maren. En dit is de ploegleider, Ilko Kooistra. En hij is net zomaar een ploegleider. Hij is de ploegleider van het vrouwenteam van dit seizoen. Ja, dat zou je wel eens kennen, denk ik. We staan hier in het ploegenklassement, dus ja, dan ben je misschien de meest constante ploeg. Ik moet wel zeggen, team Zaanlander is natuurlijk, daar zit zoveel kwaliteit. Alleen, ja, die rieden net alle wedstrijden. Maar ja, we kunnen in ieder geval moeilijk maken. En als zij er net binnen, of tenminste als Irene en Marijke er net binnen, maar dat zijn natuurlijk echt de broodtappers. Dan ben wij denk ik de kloppende ploeg. Meer dan 20 keer staan ze vooral al op het podium dit seizoen. En dan is de tel haast net meer bij te houden. Van mij hebben we het 10 wedstrijden of 11, ik weet het net. Maar dat maakt mij net zo vol uit. We hebben een hele mooie overwinningen en we draaien als team goed. Dat vind ik het belangrijkste, zeg maar. En we hebben er gewoon een heel soort plezier uit. En dat is natuurlijk de belangrijkste factor eigenlijk. Dat is vanzelfs wel zo. Maar als we beginnen hoe de natuurreiswedstrijden in Zweden, begint het te glunderen. Alle 3 Grand Prix kwamen op namen van BDM BTZ. Ja, natuurlijk fantastisch. Hè? Dat is het wel zekerheid op het ijs. Zeg maar, als ze gewoon geen malheur krijgen, maar reed, dus dan wist je bijna wel zeker dat is de milos van de overwinning. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Dat brengt natuurlijk ook weer de oren dingen mee, want ze kunnen alle 4 jaar winnen. Hè? En daar moet je natuurlijk wel duidelijke afspraken op maken. Stel dat Merel uit moet stappen, dat wij ervoor zorgen dat dus Irene geen route gaat maken. Ja. Maar als jij een race pakt met Irene en je wint van Irene, dan win jij het klassement. Ja, maar... Dus dat is wel ook weer een... Ja. Dus ja, dan is het op een 4e plek wat Merel dan wordt, of nog een kans op een overwinning voor het klassement. Bij de allerlaatste Marathon Cup wedstrijd in Ljouwert kan Esther Kiel nog het individuele klassement op haar namen schreeuwen. Daar is dan wel haast een woender van neder, want ze moet winnen en dan echt nog mooi een rondje vastsprong. Kooistra beziekert het nog wel mooi wat tactische aanwijzingen. Ja, kom! Hast er nog wat hoor? Ja, het zijn ook veel gewoon gebaren die hij gebruikt. Dus met zijn hand, dus, dan geeft hij aan dat we wel of niet moeten doorrijden als we in een kopgroep zitten bijvoorbeeld. En ja, dat is gewoon handig om als communicatie te krijgen. En voor de rest, ja, je moet het toch echt zelf doen daar. Dus nee, dat is prima. Mooi Irene Schouten en Marijke Groenewoud aan de start bleek de winst uiteindelijk te volle vregen. Zij pakken respectievelijk het eerste en het tweede plak. Kiel wordt nog wat redden, maar dat is dus net genoeg voor het klassement. Dat is dan iets voor volgend seizoen misschien. Ja, misschien moet ik van het Zimmer gewoon weer eens even scannen. Misschien zal het wel hier van ja, ik wil er echt voor gaan. Ja, dan moeten we scannen of we daar dus plan op kindermaatjes zeg maar. En ja, van nou wie dat eigenlijk net iets opzet. Maar ja, we zitten er eigenlijk wel met 2 treien en volgens mij 4 en 6. Ja, dan ben je gewoon massief in de top 6 van het klassement. Het team bloot volgend seizoen vol slime bij hen maar. En dat is goed nice, want ze hebben een geheim wapen. Ja, die hechtheid. Dus dat we gewoon allemaal op elkaar kunnen bouwen en dat we het allemaal goed met elkaar kunnen vinden. We willen voor elkaar rijden, we willen met elkaar trainen, elkaar sterker maken. En dat is heel mooi. We zijn 4 totaal verschillende meiden eigenlijk en we hebben heel veel respect voor elkaar. We zijn heel eerlijk naar elkaar, dus we zeggen als we ergens mee zitten. Daar kunnen we dus heel erg van leren, zowel op het ijs als naast het ijs. En ja, ik denk dat dat het eigenlijk is en het klinkt gewoon supergoed. Ja, dat is moeilijk te omschrijven, maar ik ben heel blij met deze meiden. Ja. Wat ontbreekt er dan nog om volgend seizoen het gat mooi de toppers van Team Zaanlanden te dichten? Dan mag de trainer eens even over na gaan denken hoe die ons nog een stap beter kan maken, denk ik. Ja, er moet nog een stapje bij, maar ik ben ervan overtuigd dat we het kunnen. Hij kan er even een paar man nog nooit denken en dan kun je hem dus even niet naar de rest nou. Zeker weten, ja. Dank u wel.